kruis is afkomstig uit de familie Everaars te Elslo. Het is waarschijnlijk een kruis dat bij een begrafenis op de kist werd gelegd. Het behoorde toe aan opa Chris Everaars. Na zijn sterven in 1974, 95 jaar oud, bleef het kruis aan zijn dochter Maaike Everaars aan de Stationsstraat 79. Het kruis werd toen overgebracht naar hun huis, het eeuwenoude huis aan de Dorpsstraat 31 te Elslo. Dat is dit pand. Het kruis werd toen op de eerste verdieping op de overloop aan de muur gehangen. Jo was erg gehecht aan dit erfstuk uit zijn familie. Toen de overloop een verfbeurt kreeg, werd het kruis afgepakt en op de zolder tegen de schoorsteen aangezet. Hier bleef het kruis voor jaren staan. Op 27 november 2004 brak plotseling brand uit in de schoorsteen. Boven in de nok van het huis stak echter een balk door tot in het rookkanaal. Deze raakte in brand. En het vuur vond via de balk een weg naar de zolder. Binnen drie kwartier stond de hele zolder in lichterlaaie. Alles wat zich op zolder bevond, zelfs koperen en tinnen voorwerpen, werden door het vuur verteerd. Ook de planken vloer en onderliggende balklaag brandden weg. Op een dag na de brand waren de mensen van de firma boven aan het ruimen, terwijl Jo onder in zijn ongeschonden gebleven keuken aan tafel zat. Plots kwamen alle 5 medewerkers naar beneden naar de keuken. Ze waren lijkbleek van schrik. Bij zich droegen ze het kruis. Ze verklaarden, bij het ruimen hadden ze het kruis in de verder geheel verbrande massa voor de schoorsteen geheel ongeschonden aangetroffen, terwijl alles eromheen verbrand was. Het was het enige voorwerp van de hele zolder wat niet door het vuur was verteerd. Aan het korpus kan men nog enkele scheurtjes in de armen zien die door de hitte veroorzaakt kunnen zijn. Voor de rest is het hout van het kruis en het metalen korpus geheel ongeschonden. Vanaf de schoorsteenmantel is het kruis overgebracht op het speciaal vervaardigd grote kruis om te dienen als kruis in de kapel aan de Kaak, in de oude dorpskern van Elslo. Bij de antwoorden op de voorbeden: Heer, red ons door uw kruis. Christus, gij hebt u van uzelf ontdaan door het bestaan van een slaaf aan te nemen en aan de mensen gelijk te worden. Geef dat wij alle u navolgen. Vragen wij: Heer, red ons door uw kruis. Gij hebt u zelf vernederd door gehoorzaam te worden tot de dood aan een kruis. Schenk ons de deugd en gehoorzaamheid die u eigen was. Heer, red ons door uw kruis. Christus, in uw naam moet iedere knie zich buigen in de hemel, op aarde en onder de aarde. Trek alle tot uw hart, zodat zij u vereren en u getrouw aanbidden. Heer, red ons door uw kruis. Zegen u almachtige God, Vader en Heilige. Heel hartelijk woord van dank zeggen aan pastoor Van Achten, dat er de inzegening heeft gedaan
voor de kapel van de buurtvereniging hier in het dorp. En waarvan we zeggen, dit heeft toch een bepaalde erkentelijkheid. Ook een heel hartelijk dankwoord aan Fanfare de Maasgalm onder voorzitterschap van Frans van de Avert. Dank u dat je hier aanwezig wordt, dat je dit een beetje met ons wilt vieren. Daarbij wil ik Jo en Marieke, Everaars Franke, bedanken dat weer het kruis hier mogen hangen in de kapel en dat je dit beschikbaar hebt gesteld.